Bijt hem. Bijt hem. Wat, doe normaal. Bijt hem. Alleen bijt hem. Weg, boy. Ja, bijt in je hand. Bijt in je hand. Bijt in je hand. Olm, zeg. Bijt in je eigen hand, Nicky. Bijt in je hand. Als je eigen vlees dan bloed, dat is niet lekker. Olm, fuck you, matje. Bijt. Oh. Shit, mate. Nicky, bijt een jas hem. Nee, je bent heel erg. Nee, maar ik zet niet de laptop, maar ik zie niet beetje mee op. Nee, joh. Jezus. Oh nee. Olm, laat ze normaal doen. Buiten. Nicky niet bijten, hè. Oh, kan hij ook goed luisteren. Ik ben echt Niet bijten, hè. Ik heb al gehoord dat iemand heeft afgebeten niet bij mij zijn hoor. Olm, met de maat, ik ga je maag gaan halen, hè. We zijn zot, je moet eerst niet tegen. Ik ga nog bellen, ze zeggen, hey. Waarom? Shit, mate. Doe je normaal, hè. Bijt Laurent up. Bijt Jordi. Nee, van Jordi blijft af. Van Jordi blijft af. Nee, niet bijten, hè. Bijt jezelf. Mag ik alsjeblieft wel iemand nog een kusje geven? Ja, kom mee. Aan mij niet. Ja. Want ja, kus op een keer een biertje. Ze hebben bijt slaan, hè. Bijt zijn mijn benen niet. Ik ga niet bijten. Het was like een leeuw met. Hier is zijn penis. Oh, maar mijn Mag ons ik nog bijten van u of niet? Nee. Nee, zotten. Dan bijt ik niet. Ik heb dat Mij nooit, wel. hè. Sorry Jasse, maar ik luister alleen maar naar Rineke. Oké. Goeie regels opgesteld, maar. Dat is bang te worden, hè, met. Nee, maar ze gaan niet bijten. Ik heb gezegd dat ze niet mag bijten. Wacht even. Als Rineke zegt dat niet, die fluit met me. Wacht, ik ga vet zetten. Rineke zegt dat ik niet mag bijten, dan ga ik ook niet meer bijten.